2 vers 1 gaan. So very honored to have all of our guests here. We zijn vereerd om al onze gasten hier te hebben bij ons. And we're also especially honored to have Sister Marianne from the Stars father and mother here. Love you guys. Heel belangrijk, ze zijn de oma en opa van Ika. En daar gaat het om. Amen. Praise the Lord. En dat waarderen wij, hun komst hier. And we're glad they're here. Everyone. We zijn blij dat iedereen is. Amen. Prijs de Heer. Laten we lezen Johannes hoofdstuk 2:1. En we zullen lezen 10 versen. We lezen tot de 11ste vers. So, and we'll go ahead and read verse 11 as well. Amen. Go ahead and read that. Let's stand bij staan om Gods woord te eren. Amen. Prijs de Heer. En op de derde dag was er een bruiloft te Cana in Galilea en de moeder van Jezus was daar. En ook Jezus en zijn discipelen ter bruiloft waren uitgenodigd. En toen er gebrek aan wijn kwam, zeide de moeder van Jezus tot hen, zij hebben geen wijn. En Jezus zeide tot haar, vrouw, wat heb ik met u van nodig? Mijn uur is nog niet gekomen. Zijn moeder zeide tot hem, die bediende, wat hij u ook vraagt, doet dat. Nu waren daar 6 stenen watervaten neergezet, volgens het reinigingsgebruik der Joden, elk met een inhoud van 2 of 3 metretten. En Jezus zeide tot hen, vult de vaten met water, en zij vulden het tot de rand. En hij zeide tot hen, schep nu en breng het aan de leider van het feest, en zij brachten het. Toen nu de leider van het feest het water proefde dat wijn geworden was, en hij wist het niet, waar deze vandaan kwam, maar de bedienden die het water geschept hadden, wisten het. Riep de leider van het feest, de bruidegom, en hij zeide tot hem, iedereen zet eerst de goede wijn op, en als er goed gedronken is, de mindere. Gij echter hebt de goede wijn tot op dit ogenblik bewaard. Dit heeft Jezus gedaan als begin van zijn tekenen te Cana in Galilea. En hij heeft zijn heerlijkheid geopenbaard en zijn discipelen geloofden in hem. Hallelujah. Praise the Lord. And he said unto them, eat every man, verse 10, at the beginning to set forth good wine, and when men have well drunk, then that which is worse. But thou hast kept the good wine until now. Gij hebt de goede wijn tot dit ogenblik bewaard. Praise the Lord. Until now. Amen. I want to talk to us a little bit about today. Ik wil spreken over vandaag. Today. Vandaag. This day. Amen. Deze dag. Let's pray. Laten we bidden. Lord, we houden van u. We really do. We houden zoveel van u. We zijn dankbaar. Het is waarom we samen zijn gekomen, God. We zijn enthousiast over u. Daarom heffen wij onze stemmen en onze handen. God, we dansen, we jubelen, we juichen, we springen. Waarom? Omdat u zoveel voor ons hebt gedaan. En als we werkelijk en eerlijk zijn, beseffen we, God, ons leven zal niet zijn waar we zijn zonder u. En u bent het waard. U geeft ons richting en leiding in alles wat we doen. En ik bid, God, dat u dat ook zal doen voor mij vandaag. Als ik het woord breng naar de harten van mensen, dat het zal duidelijk zijn, verstaanbaar. En ook een bemoediging voor iemand vandaag. Ik bid, God, dat aan het einde ons leven weer zullen toewijden. Sommigen voor het eerste, sommigen weer opnieuw. Maar een toewijding maken om voor u te leven. Halleluja, in deze wereld. Ik dank u, God. Ik prijs u voor wat u gaat doen door uw woord. Spreek tot mij in uw heilige naam, in Jezus' naam. Amen, amen, amen. Prijs de Heer. Amen, amen, amen. Draai naar iemand toe, schud zijn hand en zeg vandaag. Amen. Prijs de Heer. Turn to somebody, shake their hand and say today. Hallelujah. Hallelujah. Amen. I believe in demonstration. I believe in miracles. Ik geloof in de demonstratie en ik geloof in wonderen. And I believe the key to opening the door of demonstration is one word. En ik geloof het openen van de deur van demonstratie is door middels van 1 woord. To tell you that one word can make a difference. Ik kan je vertellen dat 1 woord het verschil al kan maken. One word spoken over you in baptism. 1 woord dat over u gesproken wordt door middel van de dood. Has the power to change your eternal destination. Heeft de kracht om uw eeuwige bestemming te veranderen. That word is Jesus. Dat woord is Jezus. There is no greater lie in all the world. Er is geen grotere leugen dan in de gehele wereld. And the saying that we say, and I don't know if you say it in Dutch or not, we say it, sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me. Ja, in het Engels zeggen ze, ja, stenen kunnen mijn botten breken, maar woorden zullen me nooit pijn kunnen doen. Amen. You can hit me, that hurts, but you can't say anything to hurt me. Ja, je kan me slaan, dat doet pijn, maar als je het tegen mij zegt, dat doet me geen pijn. Again, there's nothing more untrue in the world. Maar dat is juist niet waar. For the Bible says that life and death is in the tongue. Want de Bijbel zegt het leven en de dood is in de tong. It says we will give account for every idle word that comes out of our mouth. En we worden
veroordeeld door ieder woord dat uit ons mond We are komt. justified or condemned by the words that come from our We mouth. zijn veroordeeld of juist rechtvaardigd door de woorden die uit onze So it mond is komen. imperative that we use our tongue wisely. Dus het is zeer belangrijk dat we onze tong met wijsheid Oh, be gebruiken. careful, little tongue, what you say. Wees voorzichtig, kleine tong, wat je zegt. Amen. My mom, a few times when I was a boy, En mijn moeder een paar keer toen ik nog een jongen was, she had a bar of soap. toen had ze een blokje zeep. She said, if you don't stop talking like that, I'm going to use this bar of soap on your mouth. En ze zei, als je er niet mee ophoudt om zulke taal uit te spreken, zal ik deze zeep gebruiken om het uit te spoelen. Needless to say, I blew some bubbles as a kid. Amen. En het was om te zeggen, ik heb wat bubbeltjes geblazen als kind. Amen. The tongue, the Bible says, no man can tame it. En de Bijbel zegt dat de tong niet te temmen But is. the power of a word. Maar de kracht van een One woord. word. There are you, those of you here today, you can remember that one word said by a parent that hurt you so deeply. Dus velen van jullie kunnen zeker het ene woord nog herinneren die door je ouders werd uitgesproken over jou. Dat heeft Life zoveel and death pijn. is in a word. You know, in Judges chapter 12, verse 5. In Richteren, hoofdstuk 12, vers 5 en 6. They took a passage of Jordan and the Ephraimites are trying to escape. Richteren 12, vers 5 en 6 vinden we het verhaal waar de Gileadieten probeerden te ontsnappen via de rivier Jordaan. You know, the Ephraimites are trying to escape. De Ephraimieten probeerden te vluchten. And so they would come. There it is. You can read that very quickly. Gilead bezette de doorwaardbare plaatsen van Jordaan naar Ephraim. Wanneer nu der vluchtelingen van Ephraim zeiden, laat mij oversteken, dan zeiden de mannen van Gilead tot hem, zijt gij een Ephraimiet? En hij antwoordde nee. So the Gileadites would ask the Ephraimites, they would say, hey, are you an Ephraimite? They'd say, no. Then they would do a test. En ze vroegen dus of de mensen die de Jordaan wilden oversteken, of ze een Ephraimiet waren. Dan zouden ze nee zeggen, maar dan zouden ze nog op hem toetsen. Here's what they'd ask him. En dit is wat ze hem dan vroegen. Dan zeiden zij tot hem, zeg eens Shibboleth. Zeide hij dan Shibboleth en hij kon het dus niet op de juiste wijze uitspreken, dan grepen zij hem en sloegen hem dood bij de doorwaterbare plaats van de Jordaan. In die tijd vielen er van Ephraim 42.000 man. Okay, so the Gileadites are here. The Ephraimites are trying to escape. Dus de Gileaden zijn hier en de Ephraimieten proberen te ontsnappen. And they would say, are you an Ephraimite? En dan zouden ze zeggen, ben jij een They'd say Ephraimiet? no. En dan zouden ze They nee say, all zeggen. right, then you need to say Shibboleth. En dan zeggen ze zo, oké, maar dan moet je eerst het woord Shibboleth But an uitspreken. Ephraimite could not say shh. Maar een Ephraimiet kan de sh So niet he would say uitspreken. Sibboleth. Dus dan zegt hij And Sibboleth. that one word En dat ene woord cost 42,000 people their lives. veroorzaakte de dood van One 42.000 word. mensen. One word. Eén We woord. know the story of Zechariah. We kennen het verhaal van Zachariah. He received a message from a messenger of the Lord. Hij ontving een boodschap van de boodschap You're going van to have a de son. U zult een zoon He is the krijgen. father of John the Baptist. Hij is de vader van Johannes de And Doper. we know Zechariah did not have faith. En we weten, Zacharias had geen geloof. Does anybody remember what happened to him? Weet iemand nog wat er met hem overkomen was? He couldn't talk. Hij kon niet All of a spreken. sudden his tongue was dead, dumb. Opeens was zijn tong So he zonder went home and the people assumed because he couldn't talk, he couldn't hear. En de mensen die dachten, nou, als hij niet kan spreken, kan hij waarschijnlijk ook niet horen. Somehow through writing he communicated. Maar door te schrijven kon hij nog communiceren. And met he mensen. said on paper, he said, the name of my son will be called John. En hij schreef op een papiertje, de naam van mijn zoon zal And Johannes when zijn. he wrote the name, En toen hij de naam schreef, his tongue was loose. werd zijn tong weer bekrachtigd. One name and his tongue was loose. Door één naam en zijn tong werd weer bekrachtigd. Peter on the day of Pentecost, Petrus toen op de dag van he Pinksteren. said, if you will be baptized in the name, Hij zei, als gij weer wordt gedoopt in de naam, your tongue will be loosed and you'll begin to speak in another tongue. zal je tong losgelaten worden en zul je spreken in andere There's tongen. power in one name. Er is kracht in There's één naam. power in one Er word. is kracht in één It is woord. why in the apostolic movement, En daarom deze apostolische beweging Pentecost is the fastest growing religion in the world. is Pinksteren het grootst en snelst And more groeiende people are being filled with the Holy Ghost today. En meer mensen worden vandaag de dag gevuld met de Why? Heilige Geest. Because Jesus said the Father will send the Holy Ghost in my name. En waarom? Omdat Jezus zei, de Vader zal de Heilige Geest sturen in We mijn naam. are the people of the name. Wij zijn het volk van When de you naam. are afraid, Wanneer u niet bang you can bent,
that word. En er is kracht in die woorden. Amen. There is a word. Er is een I woord. believe there's a word that will unlock revival in your life. Ik geloof dat er een woord is die de opwekking in jouw leven zal I'm going to ontstaan. share the word that will unlock revival in Dordrecht. En ik wil het woord delen die de opwekking in Dordrecht zal And I'm going betekenen. to reveal to you the word. Vandaag zal ik openbaren aan het woord. That is going to open the door to miracles in your life. Die de deuren van wonderen in uw leven open We zal read it doen. in John chapter 2. We hebben het gelezen in Johannes hoofdstuk This 2. is where Jesus is working his first miracle. Hier vindt de eerste wonder van Jezus I've plaats. heard this preached my entire life. En ik heb dit mijn hele leven horen prediken. Jesus turns the water into wine. Jezus verandert het water in wijn. Amen. And we use this to preach. And then the governor of the feast says he saved the best to last. En we gebruiken dit om te prediken. En dan zegt de leider van het feest, hij heeft het beste And als laatste we gedaan. utilize this verse to speak of God's character. En dan gebruiken we deze vers om Gods karakter te That he beschrijven. always saves the best to last. Dat hij altijd het beste voor het laatste bewaart. But that is not what it says. Want dat is niet wat het hier zegt. See, the devil wants you to believe Want de duivel wil dat u gelooft. that the best is waiting somewhere around at the end of some rainbow. Dat het beste wordt bewaard ergens aan het einde van de regenboog. But let's read it again. Maar laten we het nogmaals John lezen. chapter 2 and verse 10. Johannes hoofdstuk 2 And he vers said 10. unto him, every man at the beginning doth set forth good wine, and men have well drunk then, which is worse, but thou hast kept the best wine, or the good wine, until now. Iedereen zit eerst de goede wijn op en als het goed gedronken is het de mindere. Gij echter de goede wijn tot dit ogenblik bewaren. Come on, somebody say now. Want zeg nu. Say it, that's new. New. He has the best. Hij heeft het beste. Now. Nu. Now. Nu. The first miracle was reported Het eerste wonder werd opgeslagen. when the word now was spoken. Toen het woord nu werd I want to uitgesproken. tell you God's blessing and goodness En ik wil je vertellen dat Gods zegeningen en is goedheid not confined to some dusty past. is niet te bevatten in zo'n stoffige There are geschiedenis. so many people that want to live in what God did yesterday. Er zijn zoveel mensen die graag willen leven en dat Oh, gisteren gedaan. those were the good old days. Oh, dat waren de goede They dagen. have been deceived into believing Ze zijn misleid in de that overtuiging the best days of their life have already been lived. dat de beste dagen van hun levens al geweest That the zijn. best days of the church have already been had. Dat de beste dagen van de gemeente al voorbij zijn. That it's already happened, Brother Henry. Dat het al geweest is. Oh, I wish I could go back. Oh, ik wens dat ik weer terug kon gaan. Terug toen. But the wisest man to ever live said in Ecclesiastes 7:10, say not thou, what is the cause that the former days were better than these? For thou dost not inquire wisely concerning this. Maar de wijste man uit de Bijbel die zei in Prediker, zeg niet hoe komt het dat de vroege tijden beter waren dan deze. Stop talking about that those times were better than these times. Ja, hou ermee op te stellen dat de vroegere tijden beter waren dan Stop deze. saying it's never going to get better than it was. Hou ermee op te zeggen dat het nooit beter zal worden dan het My vroeger was. relationships will never get better than what they used to be. Maar de relaties zullen nooit meer beter worden dan hoe het vroeger I was. want you to know God's word Ik wil dat u in Gods woord gaat. never goes down. Dat het nooit He neergaat. never gets less. Het wordt nooit minder. His light does not get dimmer. Zijn licht wordt niet lichter. No. He is the same. Maar hij is hetzelfde. So if the enemy can convince you Dus als de vijand u kunt overtuigen that God was better in the past than he is today, dat God beter was in het verleden dan wat hij nu is, he has won. dan heeft hij But gewonnen. if he can't convince you that your past was better, Maar als hij u niet kunt overtuigen dat uw verleden beter he's was, going to keep you focused on your future. dan gaat hij blijven hameren op uw And toekomst. trying to convince you En gaat u proberen te that if you overtuigen can just get to there, it'll be better there. dat als u maar daar kunt gaan en If I blijven, dan can wordt het just beter. get through this turmoil, things will be better then. Als ik door deze moeilijkheden overeind kan blijven staan, dan zal het beter In worden. 3 years, it's going to be better because I'm going to have a job. Over 3 jaar zal het beter worden, want dan heb ik een baan. It'll be better then because my teenagers will be out of the house. Het zal die tijd dan beter zijn, want dan zijn al mijn tieners uit het huis. So you live
And he was walking around. En hij liep rond. And he's, for years, he said, you know, I'm aiming to do that. Yeah. En voor vele jaren zei hij van, ja, ik ben van plan dat te doen. I'm richten. Ja, ik richt me daarop. I'm focused, I'm aiming on doing that and doing this, and I'm aiming to go there, and I'm aiming to do this. Ja, ik richt me om dat te doen, en om dat te bereiken, om dat te doen. And finally the young man looked at him. En uiteindelijk keek er een jonge man naar hem. And he said, En hij zei, fire! schiet! Do something about what you're aiming at. Doe dan er iets mee watgene waar je aan het richten God bent. is never going to get greater than he is right now. God zal nooit groter worden dan wat hij nu is. God is not going to get better than he is right now. God zal niet beter worden dan wat hij nu is. He's not going to be more kind than he is right Hij now. zal niet meer liefhebber zijn dan wat hij He's nu not is. going to be more favorable than he is right Hij zal now. niet meer gunstiger zijn dan wat hij nu is. God is not moody. God heeft geen humeur. God's not going to get over his bad mood and wake up tomorrow and say, okay, today I'm going to bless Ja, you. God gaat niet over zijn slechte humeur heen en dan gaat hij zeggen, dan vandaag ga You ik know, zegenen. now I feel like blessing them. Oké, nu heb ik het gevoel I te feel like zegenen. blessing them yesterday. Ja, gisteren had ik daar helemaal geen zin Come on, in. and you're waiting on God to whenever he gets good enough to bless you. En jij wacht op God dat wanneer hij beter wordt, dat hij dan jou kan But zegenen. I've come to tell you, Maar ik kom je he's vertellen, not going to get better. hij zal niet He's beter not going to worden. get stronger. Hij gaat niet He's sterker not going to worden. wake up from a nap. Hij gaat niet wakker He's worden not van going een to get over a middagdutje. bad mood. Hij wordt niet wakker van een He's slechte going to be humeur. exactly the same tomorrow Maar hij zal precies hetzelfde zijn. that he is right now. Zoals hij nu is op dit So moment. stop believing the lie Dus hou ermee op met het leugen te that you geloven. have to wait till tomorrow. Dat je moet wachten tot morgen. And why not just believe En waarom geloof je dan that you can have it today? niet dat je het vandaag kunt hebben? Stop waiting. Hou ermee op te wachten. Fire. En schiet. Stop waiting. Stop met wachten. Go now. En ga nu. Come on, somebody shout now. Schiet. Ga nu. New. Come on, the devil is not afraid of people that live in the past. De duivel is niet bang voor mensen die in het verleden blijven leven. He's not afraid of people that live in the future. En hij is ook niet bang voor mensen die in de toekomst He's leven. afraid of people that live right now. Hij is bang voor mensen die He nu has op no dit moment problem if leven. you believe in God was good yesterday. Hij heeft geen probleem dat u gelooft dat No God gisteren problem if goed you was. believe in God's going to be good tomorrow. En geen probleem dat u blijft geloven dat God He's goed afraid is of you morgen. standing up on your feet Maar hij is bang dat u opstaat op uw and voeten. saying, I'm not going to wait till Brother Adam comes next week. En dan zegt hij, ik ga niet wachten tot broeder Adam volgende week komt. I might get baptized at Pentecost. Ja, ik laat me misschien wel dopen tijdens Pinksteren. And at Pentecost it'll be next Easter. Next Easter it'll be next En dan Pentecost. van volgende Pinksteren wordt het volgende Pasen. En van volgende Pasen wordt het volgende Pinksterdag. I'll go to the altar maybe on Wednesday night. Ja, ik ga woensdagavond wel misschien naar No, het he's altaar. afraid of somebody. Nee, hij is bang voor iemand. Come on, let us stand up and say, Die zal opstaan en zeggen, today, vandaag now, en nu. now, it's one word Maar één that will woord unlock your miracle. die jouw wonder zal opeten. Eén woord That will unlock the miracle in your die life. de wonderen in uw leven zal And it is opeten. now. En het is nu. Somebody say it with me now. Your blessing is one word away. Jouw zegening is maar één woord vanaf. Your miracle's one word away. Uw wonder is één woord vanaf. Your Holy Ghost is één woord vanaf. Come on, your healing is one word away. Jouw genezing is één woord vanaf. Your revival is one word away. Jouw opwekking is één woord vanaf. Come on, say now. Stop waiting till tomorrow for the power. And why not just get it right now? En haal het nu. The devil, De duivel. Jason, the devil don't mind us sitting on our chair. Stel je voor, de duivel zit op onze stoel. He doesn't mind. Hij vindt het niet erg. Someday I'm going to do something for God. Op een dag zal ik iets voor God doen. Someday I'm going to be faithful to church. Op een dag zal ik getrouwd zijn. Someday my marriage is going to be healed. Op een dag zal mijn huwelijk genezen Someday worden. I'm going to be delivered from Op een nicotine. dag zal ik bevrijd worden van Someday I'm going to be set free from greed. Op een dag zal ik bevrijd Someday worden I'm van going to, you know, there'll come a day and I'll commit and I'll be submissive. Ja, er zal een dag zijn dat ik zal komen met zijn onderwerp. The devil's not afraid of you. Ja, de duivel is niet bang voor jou. No, he's not afraid of people that say someday. Hij is niet bang voor mensen die zeggen
going to get better than it is right now. Hij probeert je te overtuigen dat het beter zal worden dan wat het nu But is. God's not going to get better than he is right now. Maar God zal niet beter worden dan wat hij nu al is. So the leopard said, why are we going to sit here till we die? Dus de malaatse zei, waarom gaan we hier zitten totdat we sterven? Why? We're just dying and getting worse. Het wordt alleen maar erger en dan sterven we. They said, we're going to get up and do something about Dus it. zij zeiden, we gaan opstaan en we gaan er iets aan doen. It will make the devil mad. Het zal de duivel zo When you boos maken. start believing Wanneer u begint te that geloven God can do it today. dat God het vandaag kan doen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your miracle today. Uw wonder vandaag. Why wait? Why wait? Waarom wachten? Well, I'll get the Holy Ghost someday. Why wait? Ja, Well, I'll get the Holy Ghost someday. Why wait? waarom wachten? Come on, I'll join the choir someday. Op een dag doe je het meer aan de Why not just do it today? waarom doe je het niet vandaag? Come on, you know what will get you in the now fast? En weet u wat u zult helpen om nu in de nu-fase te You go to the doctor U gaat naar de dokter and you got a heart attack. en je hebt een hartaanval. Come on, your heart is, the doctor's like, you're having a heart attack. En de dokter zegt, ja, u krijgt een hartaanval. And you're like, okay, En dan zeg je, nou oké, well, let's see, I can come back maybe tomorrow. And ik kom misschien wel morgen terug. do you have time maybe at Pentecost? Of heeft u tijd tijdens Pinkster misschien? No. Nee. You having a heart attack. Je krijgt een And you know what? You hartaanval. look at the doctor and you say, En u kijkt de dokter naar en u zegt, you gotta help me. u moet mij The helpen. doctor says, yeah, well, I don't think we can fit you in. You know? En de dokter zegt, nou ja, het schema is helemaal vol. The ambulance driver is getting a Trentable, and then he has to Ja, get de an oliebowl. ambulance-schrijver There's die all gaat kinds of bowl in Holland. You know? oliebollen. He's got to get a tulip bowl. En nog een tulpbol erbij. And finally you say, hold on. En op een gegeven moment zeg je, wacht You even. can't wait to help me till tomorrow. Je kunt niet wachten om mij te You gotta help me helpen. right now. U moet mij nu helpen. He's more than the God of Hij yesterday. is meer dan de God van gisteren. He's the God of today. Hij is de God van He's the vandaag. God of this moment. Hij is de God van dit moment. Gonna improve. En hij zal niet verbeteren. He's waiting on you to ask. Hij wacht op u om te My vragen. friend, we're not going to reach the lost someday. We gaan niet op een dag de verlorenen bereiken. We're going to reach the lost today. We gaan de verlorenen vandaag We are bereiken. not going to, we are doing. We gaan het niet, maar we doen het. I've come to tell you whatever you need En ik kom je vertellen wat er ook nodig is is. here right now. Is hier op dit Right moment. now. Op dit moment. Stop procrastinating faith. Ja, stel uw geloof niet uit. Stop procrastinating your faith. Stel uw geloof niet uit. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Stop waiting on God to get back from his vacation. Ja, stop met het wachten op God van zijn vakantie. Amen. Well, it's Mission Sunday. We'll let God be strong in Belgium. Oh, het is zondag. We laten God wel sterk laten blijken in België. God has never been stronger than he is right now in this room. Maar God is nooit sterk geweest dan wat hij nu is in deze He ruimte. is maxed out to the top, to the peak, as strong as he's Hij ever been. staat nu op zijn maximum. And that's why Hebrews chapter 13 and 8 says, En daarom zegt Hebreeën 13 Jesus vers 8. Christ, Jezus he's the Christus. same Hij is dezelfde. yesterday. Gisteren. But who really cares? Maar wat maakt het uit? It's nice to know he don't change, Het is goed om te weten dat hij niet verandert. but I can't ever go back to yesterday. Maar ik kan nooit teruggaan naar gisteren. Some of you want to go back, Sommigen van jullie willen graag and terug. others of you think I never want to go En back. sommigen van jullie denken, ik wil nooit meer So teruggaan. there's two types of people, some that love their past and some that hate their Er past. zijn twee typen mensen, sommigen die van hun verleden houden, sommigen die van Some hun of verleden them haten. live in their past, Sommigen leven in hun and some of them verleden. say bury my En past. sommigen zeggen, So straat me. the people that live in their past, Dus de mensen die in hun verleden leven, the devil's happy. daar is de duivel blij But mee. those of you that hate your Maar past, degenen die hun verleden haten, you must also stay on guard. u moet ook waakzaam For he is blijven. the same tomorrow. Want hij is dezelfde And so the morgen. devil will tempt you with procrastination. Dus de duivel zal u proberen He's going to verleiden met het He's uitstellen. going to say it'll be better tomorrow. Hij zal zeggen, het zal beter zijn. You know, one of these days you're going to be a great man of God. Ja, een van deze dagen One of these days you're going to do something great for God. Een van deze dagen zal je And iets you groots live voor your God doen. entire life waiting on that one En of these days. dan leven je gehele leven verwachtende op die ene But dag. friend, he is the same yesterday Maar hij is hetzelfde gisteren. and wrapped, oh come on, in between
Jesus Christ, the pearl of great price, was crucified between two thieves. En Jezus Christus, de parel van de grootste prijs, was gekruisigd tussen twee dieven. The most valuable thing that is in this verse is the word Hayden. En het meest waardevolle woord in deze vers is het woord That is Hayden. all we have. Want dat is het enige wat we He is hebben. the same yesterday. Hij is dezelfde gisteren. He's going to be the same tomorrow. Jee, en hij zal ook hetzelfde But I zijn. might get hit by bus number 93. Maar ik word misschien aangereden door bus nummer 93. So thank God. Dus dank He's je the same today. dat hij dezelfde is vandaag. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, I feel the Holy Ghost. Ik voel me God is getting ready to work something here today. God staat klaar om iets hier te doen. God is getting ready to set somebody free from depression God staat today. klaar om iemand te bevrijden van depressie vandaag. Well, you need to join our 12-week step program to get free. Oh, maar je moet eerst onze 12-weekse stappenplan deelnemen om vrij te kunnen No, zijn. friend, I believe Nee, vriend, ik that geloof God can do it today. dat God het vandaag He kan can do doen. it right now. Hij kan het op dit moment doen. Now. Nu. It didn't take him 3 years to turn the water into the wine. He just turned water into wine. Hij zegt, ik heb 3 jaar water wijn veranderd. Hij deed het op dat moment. He didn't speak to the wine. Hij sprak niet tegen de He wijn. didn't say water turned to wine. Hij zei niet water veranderen in wijn. No. Nee. He just got close to the water. Hij stond gewoon dicht bij het water. Because come on, when you get close to Jesus, Want wanneer je dicht bij Jezus bent, miracles start happening. beginnen de wonderen plaats te vinden. That's why the devil don't want you up here at the altar call. Daarom wil de duivel je niet hier That's why hebben the bij de devil altaar. wants you in church. Daarom wil de duivel niet dat je hier in Because de he dienst knows bent. when you get close to Jesus, Want hij weet wanneer je dicht bij Jezus you komt. don't even have to speak a word. Jezus hoeft geen woord te But spreken. my body, which is 98% water, Maar mijn lichaam dat 89% water is. come into the presence of God. In de aanwezigheid komt van God. And he can fill me with the new wine. En hij kan mij vullen met zijn nieuwe wijn. If I can just get into his presence. Als ik maar in zijn Well, aanwezigheid kan komen. hallelujah, one of my favorite stories in the Bible. Een van mijn favoriete verhalen in de And they're all Bijbel. my favorite. I say that about every story I tell. En dat zeg ik over ieder verhaal dat ik vertel. Peter is up in prison. Petrus zit in de gevangenis. Brother Peter, he's in prison. Broeder Petrus zit in de gevangenis. And the head keerpunt is praying. En het keerpunt bidt. Amen. You didn't know there's a head keerpunt in the Bible. That's why you got to come to church. En Amen. nu is het niet dat het keerpunt al in de Bijbel stond. En Come daarom over is here. het You're Bijbel going to be. keerpunt. This is head keerpunt, Peter's church. Het is Petrus The Bible gemeente. says Peter's church. You know what they were doing? Weet u wat ze aan het doen waren? Anybody know? Weet iemand het? They were praying. What were Ze they waren aan praying het for? bidden. En waarvoor baden ze? What do you think they were praying? Waar baden ze voor? What do you think they were praying for? Yeah, freedom for Peter. Vrijheid voor Petrus. Save Peter. Save Peter. Save Peter. Red Petrus. Oh God, you got to get Peter out of Want prison. hij moet uit de gevangenis komen. Oh, let Peter. Oh God. And here's little Rhoda. En hier is Rhoda. She's a little girl. Zij is een kleine meisje. She's in the prayer meeting. En zij is bij de gebedsontmoeting. And she is praying En zij bidt and listening. en luistert. She's praying for Peter to get set free. Ze bidt voor Petrus om vrij te And worden. she's listening for the door, knock on the door. En ze luistert naar die klop aan de deur. And while they were praying, En terwijl ze aan het bidden waren, all of a sudden, opeens. and Rhoda, En Rhoda, she says, oh, there's somebody in the door. ze zegt, oh, er staat iemand voor de She deur. goes to the door. Ze gaat naar de deur She sees Peter. en zij ziet Petrus. Now, Nu, that's what she does. dit is wat ze deed. She doesn't open the door. Ze doet de deur niet open. She doesn't open the door. She starts dancing. Ze begint te dansen. Peter's at the door. Petrus staat voor de See, deur. some of us come to church and we're satisfied just to jump. En sommige van ons komen naar de dienst en we zijn al blij als we kunnen But we springen. never open the door. Maar we doen die deur niet open. I'm not content just to get my praise on. Ik ben niet tevreden met alleen I maar want to prijs. open the door. Maar ik wil ook die deur openen. So guess what she does? Dus raad eens wat zij doet. She goes, oh Lord, Blijf er. hey guys, Hé jongens. hey guys, Jongens. hey, Hey. he's at the door. Hij staat voor de deur. Peter's here. Petrus is er. Do you know what the Bible says that the prayer means? En weet je wat de Bijbel zegt over deze bidstond? I said, oh no. They said, that's not him. Ze zeiden, oh nee, dat is hem niet. That's his ghost. Dat is zijn geest. That's what they said. Dat is wat zij zeiden. That's the ghost of Peter. Dat is de geest van Petrus.
enough faith to believe that Rhoda could see a ghost. Ze hadden genoeg geloof om te zeggen dat de Rhoda een geest had gezien. But they didn't have enough faith to believe that what they were praying for Maar ze hadden niet genoeg geloof in hetgene waarvoor ze was baden. at the door right now. Op dat moment voor de deur stond. He's at the door right now. Hij staat op dit moment voor. Open the door. Open die deur. It's here right now. Het is hier. It's here right Het now. is hier nu. It's here right now. Het is hier. You can have it right Je now. kunt het nu hebben. Oh God. Oh Heer. Oh God. Oh God, help me to overcome. Heer, Oh om het te God, overwinnen. give me victory. Heer, geef mij Oh God, give me revival. Heer, geef mij opwekking. Hey, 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 it's here right het now. is hier nu. Ask Vraag and you shall receive. en je zult ontvangen. Here's the problem. We're good at asking, poor at receiving. Hier is een probleem. We zijn goed met vragen, maar we zijn slecht met ontvangen. Seek. Zoek. We're good at We seeking, zijn goed met zoeken, but we struggle with finding. maar we hebben moeite met het vinden. Come on, somebody. Kom op, iemand. Knock. Knop. We're good at knocking, We zijn goed met kloppen. but friend, Maar vriend, at some point you gotta open the door. op een bepaald moment moeten we de deur You openen. got to say, En dan moeten we zeggen, I've been praying, ik heb I've gebeden, been seeking, ik heb gezocht I've been knocking. en ik heb geklopt. And this is the day of salvation. En dit is de dag der redding. This is my day. Dit is mijn dag. This is the day the Lord has Dit made. is de dag die de Heer heeft. This is the Lord, the day that the Lord has Dit made. is de dag die de Heer heeft gemaakt. Today is the day that the Lord has made. Vandaag is de dag die de Heer heeft. So if God made today, Dus als God vandaag heeft why gemaakt, wait till tomorrow to get the Holy Ghost? morgen om de Heilige Geest te ontvangen. Why wait till next week to get blessed? Waarom wachten tot volgende week om gezegend Why te wait till worden? next tomorrow to start your ministry? Waarom wachten tot morgen om te beginnen met je But bediening? I wish to God there was somebody Maar ik hoop dat er iemand is that would stand up and say, I'm going to do it die today. zal opstaan en zeggen, ik ga het vandaag I'm doen. going to live for God today. Ik ga vandaag God leven. On the day of Pentecost, not done. Op de dag van Pinksteren. They were all in one place in one accord. Waar ze allemaal eendrachtelijk te samen. Suddenly there came a sound. Opeens kwam er gedreven, was er een geluid. It's what we feel here today. Dat is wat wij voelen hier nu vandaag. Hallelujah. And all of a sudden, En opeens they began to speak with other tongues. begonnen ze te spreken in andere tongen. Mary, the mother of Jesus, Maria, de moeder van Jezus, sitting over on her seat, started speaking in tongues. zij begon in tongen te spreken. Peter, Petrus, Matthew, Matthäus, James, Jacobus, John, Johannes, Philip, Philippus, Bartholomew, all of them, 120, 120 man were speaking with tongues. spraken in tongen. And guess what? En raad eens, There was people around, er waren mensen om hen heen. and they said, these people are En crazy. die zeiden, deze mensen zijn gek. And they started making fun of them. En ze begonnen hem te bespotten. And I say this every time, but I'm so glad they still make fun of us. En ik zeg het iedere keer, maar ik ben zo blij dat ze nog steeds ons bespotten. Come on, you sit here today saying these people are crazy. Ja, we zitten hier vandaag en er zijn mensen die denken van, deze mensen zijn gek. Thank you very much. Hartelijk bedankt. Things we're doing it the right way. Dat betekent dat we het op de juiste manier doen. If you're going to a church where the world doesn't think they're crazy, Als u naar een gemeente gaat waar de wereld denkt, ze zijn niet gek, friend, you're not going to a Bible church because they thought they were crazy. dan gaat u niet naar een Bijbelse gemeente, want in de Bijbel dachten de mensen dat ze gek waren. Praise God. Ja, deze mensen. And that's what they said. En dat is wat ze In zeiden. Acts chapter 2, they said these people they're drunk, they're wine, they're full of wine, they're crazy. In Handelingen 2 zeiden ze, deze mensen zijn gewoon dronken, vol met wijn, ze zijn gek. And you know what? En weet je If wat? there hadn't been old rusty fishermen, Als het niet aan de visserman lag, that old, come on, some of you think you got to go to theological seminary for 30 years. He's just a fisherman. ja, en sommige mensen denken je moet naar een 30-jarige ervaring theoloog gaan, maar deze visserman, Peter was just a fisherman. Petrus was maar een vissersman. Had he not stood up, Als hij niet had opgestaan, there would have only been 120. dan waren er alleen maar 120 But do mensen. you know what he stood up and told them? Maar weet je wat hij deed toen hij opstond? He got up. Hij stond op He said, they're not crazy. en hij zei, ze zijn niet gek. But this Maar dit is is that. dat. He's saying Hij zegt, what was prophesied 900 years ago wat 900 jaar geleden werd geprofeteerd, is here is hier, right now. nu. And the Bible said En de Bijbel zegt they didn't have a 10-week course. dat ze geen 10-weekse stappenplan hadden. No, the Bible Nee, says de Bijbel zegt that right then dat op dat moment
blijf wachten voor morgen. I'll get over it tomorrow. Ja, morgen kan ik het beter. One of these days, Maar één van deze dagen I'll be faithful. zal ik getrouw zijn. One of these days, Eén van deze dagen I'll be holy. I'll live holy. zal ik heilig leven. One of these days, Eén van deze I'll dagen. get rid of that out of my life. Dan haal ik dat ding uit mijn leven. One of these days, I'll stop smoking. Eén van deze dagen hou ik One op of met these days, roken. one of these days, I'll start living holy. Eén van deze dagen zal One of ik these heilig days, leven. one of these days, I'll get over my hate. Eén van deze dagen ga ik over mijn haat. I'll forgive him one of these days. Eén van deze dagen zal ik hem My vergeven. marriage, no. Mijn huwelijk. Nee, You're never going to get it. u zult het nooit ontvangen. You'll die saying one of these days. U zult sterven zeggen één van deze dagen. You'll say one of these. That's how you'll lay on your deathbed. Second, you'll say, "Oh my goodness, Dan zult u zeggen, oh lieve hemel. I lived my life Ik heb mijn leven geleefd. and never did En ik heb nooit what I kept saying I was going to do." datgene gedaan wat ik bleef zeggen. But there's somebody here today Maar er is hier iemand vandaag that says, "Today, die zegt vandaag. today, Vandaag. not Sunday, Niet op een dag. this day. Maar deze It's dag. all you have." Dat is het enige wat je We hebt. may never see April 8th. We zullen 8 april nooit meer zien. We may never see 2 p.m. We zullen misschien 2 uur 's middags niet zien. But you've got right now. Maar u heeft nu. You saved the best wine. U heeft de beste wijn. You've got the good wine. U heeft het goede wijn. Now. Nu. The good wine is available now. Het goede wijn is nu beschikbaar. He's available Hij is beschikbaar right now. op dit I moment. don't know what it is you need, Ik weet niet wat u nodig hebt. but God's not going to get stronger. Maar God zal niet sterker worden. He's going to meet it right now. Maar hij zal I hier wonder if zijn. someone would just stand with me Ik today. vraag me af of er iemand bij mij wil staan There's vandaag. many of you that have come and you've procrastinated your faith. Er zijn velen gekomen en die hebben hun geloof uitgesteld. But I feel the Holy Ghost today Maar ik voel calling. de Heilige Geest ons roepen vandaag. Come on, stop saying tomorrow I'll give my life Hou away. op te zeggen van morgen geef ik mijn leven Tomorrow I'll over. give my heart away. Morgen geef ik mijn hart. Friend, I want you to do it right now. Maar vriend, ik wil dat je dit op dit moment doet. This is your day. Dit is uw dag. Dit is uw dag. Hallelujah, hallelujah. I wonder if there's somebody that needs a miracle. Ik vraag me af of er iemand is die een wonder nodig I heeft. want somebody that has procrastinated commitment. Iemand die zijn geloof heeft uitgesteld. That would step out of the aisle Die uit zijn stoel zal and stappen. say today. En zal zeggen Somebody van, that said tomorrow, someday I'm going to get the victory. iemand zei ja, op een dag zal ik komen But overwinnen. is there somebody right now Maar is er iemand that says I need victory today? die zegt ik heb vandaag overwinning nodig. Just wave your hand at me and say I need Heb victory je hand op today. als je zegt ik heb vandaag de overwinning You feel nodig. that you need outstopped. Hallelujah, there it is. Hallelujah, that's what I wanted to see. Dat is wat ik wil zien. I'm not going vandaag, brother Ari.